Den Haag krijgt een groot nieuw cultureel hart. De Haagse gemeenteraad heeft vrijdagnacht ingestemd met de eisen waaraan een nieuw plan voor het Spuikkwartier moet voldoen. Marktpartijen maken op basis daarvan een plan voor het hele gebied. Het Openbaar Ministerie gaat de moord op de 42-jarige Edward Mink uit Den Hoorn reconstrueren. De politie en het OM hopen hierdoor meer duidelijkheid te krijgen over wat er zich die avond heeft afgespeeld. De reconstructie wordt gehouden op dinsdag 18 november. De gemeente Gouda heeft de plek aangewezen waar volgende week tijdens de landelijke intocht van Sinterklaas gedemonstreerd mag worden. Het gaat om het Schouwburgplein en het plein voor het Huis van de Stad. Zeker 2000 zorgmedewerkers hebben zaterdag in Den Haag gedemonstreerd tegen de wet langdurige zorg. Door de wet zullen veel minder ouderen nog recht hebben op zorg in een instelling. Ook gaan veel banen in de zorg verloren, zegt Abfacabo FNV.